Bioloog Teune Spiersma in zijn element, maar een verrekijker in de natuur, dicht bij de vogels. Al jaren docht Piersma baanbrekkend natuuronderzoek. Een bekend project is bijgelijks het volgen van skriezen met speciale stuurdekes. Hiermee kan zien worden wat er met de vogels Bart uit ze Friesland verlitten. Het komt er eigenlijk op deel dat we weer een soort als skriezen in deze tijd van het jaar. Dat ze aanlezen en dat pieken uitkomen. En eigenlijk zodra de pieken uitkomen binnen, dan weten we eigenlijk haast niks meer. We weten dat die beesten verdwijnen. En ze verdwijnen totaal van de radar. We hebben geen waarnemings meer van skriezen. We hebben geen waarnemings meer van individueel kleurde skriezen. En het eerste moment dat we weer wat van ze weten is eigenlijk pas in januari. Zodat ze weer binnen in Portugal en Spanje. Maar zijn onderzoeken houdt er de vinger rond de pols hoe de trekvogels staan in Friesland. En roept ze nou en dan de autoriteiten ook naar de waarde. Maar Piersma docht net alleen nog in Nederland onderzoek. De bioloog reisde het zo'n de jaren 80 de hele wereld door om meer te weten te komen voor trekvogels. Wij maken het altijd van vergelijking hebben. Dus om te snappen wat hier gebeurt, moeten we vaak naar oren plakken om het in perspectief te zien. In 2012 helpt Piersma nog 2 ton op in China om daar onderzoek te doen naar de Minz in de Giele Zee. Dat is de kanoet in het Hollands. Jonkens zijn werk als onderzoeker is Piersma ook hoogleraar trekvogelecologie aan de Rijksuniversiteit Grains. En hij is lid van de Koninklijke Nederlandse Academie van Wetenschappers.